40 trekkers staan als stil protest op het dik tussen Engwierm en Dokkumenije-Sieln. De voorzitter van LTO Noord-Est-Friesland leidt uit waarom krijgt op dit plak. Nou, met name vanwege het Lauwersmaar. Iets verder hier wij het veengebied hier bij Westergeest. Daar ben dusdanige kleuren in tekenen met een hele forse reductie. Dat we zijn van wij moeten u hier zien letten. Want hier is voor onze regio de grootste skiën. Het gaat je dus om een publieksvriendelijke actie. LTO had daar bewust voor gekozen. Nou, we gaan zijn van elk, maar in principe actieveren op de manier die hem of haar goed taal lijkt. Daar begint het mee. Maar wij zijn van ja, het risico op blokkades is dat, of het bezitje van mensen thuis, dat de focus daarop leidt. Dat mensen de schande van spreken of dat burgers die dupeerd zijn in beeld komen. En we zijn van ja, dat leidt af van waar het daadwerkelijk om gaat. En dat is het belachelijke stikstofbeleid wat onze oerhiet betocht had. De onwissigens van hoe komt het nou is bij de boeren nog altijd lieke grut. Maar wat betekent het nou voor u? Wat betekent het voor de individuele boer? Jeroen om het Lauwersmaar, maar in heel uw gemeente, in heel Friesland of Greensland, waar gaat dit heen? En wat is nou uw toekomstperspectief?